Ja, maar je hoort in de Wolverine, ik ga niet naar de Ik zag nog een paardenbloem. Oh, wow. Een paardenbloem die mee werd genomen door de wind. Dat het allemaal, dat al die zaadjes zeg maar meegenomen werden door de wind. Mooi. Ja, Hans. Kom langs, lekker om Hans. En Hans over u weer. Ja, amen. Ja, Tom. Ja, wel Hans. Kun je nog even om, Hans, die kant, mag dat? Ja. En dan, vader, dank u voor Hans. Vader God, ik dank u voor zijn hart. Ik dank u voor zijn altijd bereidheid om te dienen. Altijd maar gaan. Heer, en er waren natuurlijk ook in zijn momenten, in zijn leven momenten dat het moeilijk was. Dat het, maar elke setback is een comeback. En je bent teruggekomen. En ik ken je helemaal niet zo goed. We hebben eentje gepraat aan de telefoon volgens mij. Een paar dingen gewisseld. We konden gelijk niet meer stoppen met praten. Maar God zegt, er is een nieuwe tijd aan het komen. Waar ik mijn rijkdom ga laten zien door je hart heen. Want je bent een vader van velen. Je draagt het hart van de vader als geen ander. Als geen ander ben je een vader, het profeet. En ook de apostel zit in jou, die twee delen. Maar je bent ook die leraar, je bent ook die shepherd en die evangelist. En de vader zegt, nu is het tijd dat ik je op laat staan. Nu is de tijd gekomen dat mensen je gaan zien. En dat jouw hele, wat het dan ook is. Er gaat een herstel komen en er gaat iets gebeuren. Dat mensen gaan in Oasis of God zijn. Ze gaan verbaasd zijn. Ik zie je door de menigte lopen en mensen uit gewoon genezen, uit het publiek halen, profiteren. Ik zie je mensen oprichten. Hoe heet die gast nou uit Amerika die gezalfde? Hij is bij de Heer. Hij was ook een revivalist, want dat ben je, een revivalist. Ik zie je ook in het buitenland lopen. Ik zie je zou als je een grote bediening kent. Maar er gaan meer grote bedieningen komen. Kijk, en God zegt, het is mooi dat het klein is en ook de andere zaal wat groter. Het is mooi hoe je het wil, maar toch zal je af en toe uitstappen in hele grote dingen. En dat is in een veilige modus, waar mensen echt van je houden en jij houdt van mensen. Maar we hebben je nodig. Hans, we hebben je echt nodig. Wij kunnen niet zonder jou en we zijn dankbaar en blij met wie jij bent. En wat je al hebt gedaan voor Jezus Christus van Nazareth. En Jezus zegt, hij heeft je al zoveel medailles gegeven, maar ik zie twee nieuwe medailles erbij komen. Jezus zelf die dus snel op jouw borst zou spelden. En zo is twee nieuwe dimensies van de morgen staan. Je gaat twee nieuwe dimensies in met de Vader. Dat heeft met muziek te maken, met aanbidding, met glorie en wijsheid. En er gaan ook manifest dingen uit je handen komen, uit je Bijbel. Goudstof gaat normaal worden dat het in je diensten gaat komen. Weet je, ik weet dat het bij mij ook gaat gebeuren. Maar echt boven natuurlijk een manifestatie van de glorie van God. Maar dat het ook letterlijk op aarde komt. Dingen die... je zal er ook een stukje weer wel even vervolgen van krijgen, maar daar heb je zoveel mannen Gods en vrouwen Gods om je heen. Wij gaan voor je staan, we gaan naast je staan en achter je staan. Maar we houden van jou, we eren jou, we kennen je hart. En God gaat grote dingen doen, ook met lichamelijke genezing, mensen uit de rolstoelen. Dat gaat gebeuren, je bent al gezalfd ervoor, je bent al geroepen ervoor. Maar je gaat ook naar een plaats waar de revival is, een echte opwekking. En waar je fysiek gaat worden voor het leven. En waar je komt, gaat dan diezelfde kracht werken in je leven. En het is al vaker gebeurd, zulke dingen. Maar die revival ga je leven op zijn kop zetten. En ik hoop gewoon dat ik erbij ben eigenlijk. Want God gaat iets doen door je heen. En er gaan mannen en vrouwen Gods opstaan in Nederland die elkaar herkennen. En die elkaar herkennen en blijven liefhebben en... Want jij bent net zo uniek als mij, als wie dan ook hier en ik ook als iedereen. Niemand is meer of minder. Maar wat je draagt is de unity. Je hebt een verbond met de Vader die heel groot is. Ik zie je gewoon in de hemel staan met een wit pak. Dit is te mooi om te benoemen. En je hebt een belt of waarheid die zo groot is. Een waarheidsgordel van goud. Het is een, zoals Michael ook hebt, zo'n hele grote riem. En er zit een soort cijferslot op. Want God heeft jou bewaakt en bewaard voor deze tijd. Hij heeft jou al geopenbaard wat hij gaat doen. En het cijferslot gaat er binnenkort af. Ik geloof dat 1 maart, als we samenkomen, de opstandingskracht van Jezus uit ons tweeën zal komen als nooit tevoren. En dat de teams zullen meewerken, mijn team, jouw team. En dat er een glorie gaat komen als nooit tevoren. Want dat is het moment dat God die gaat, jou, maar mij ook. En vele profetessen en profeten die meewerken, apostelen, herder, leraars, evangelisten, gaan release worden in een manier wat nooit gebeurd is. Maar jij hebt de cijferslot, je hebt de timing van God gekregen. Je weet de tijden van Issachar. God heeft je 2 gouden horloges gekregen, links en rechts.
God heeft je zoveel gegeven. Ik kan nog een half uur benoemen en dat is nog niet genoeg wat je allemaal hebt in de geest. Ga je niet doen, want God heeft het je al gegeven en geopenbaard. Ik zie rode robijnen in je hand. Ik zie de altaarkolen in je twee handen. Ook op je mond. Er gaat een engel komen en die geeft die kool op je mond. Maar ik zie ook dat God diamanten en kolen in je zet van binnen. Like fire. En je zal radiating light zijn. Radiating light. En je zal niet meer gaan terughouden. De tijd dat je... in het begin was het natuurlijk heftig wat in je bediening gebeurde. De glory brak uit. En dat heb ik ook al moeten wennen zelf. De glory brak uit. En dat is... In het begin waar ik weglopen toen de glory in mijn bediening uitbrak. 10, 15 jaar geleden. Maar God heeft me geleerd. God heeft jou geleerd. Want alle eer gaat naar Jezus. Als je één man een puur en waardig gehad hebt, ben jij het. Wat een zorgzame vadermantel heb je. Die vaderhart draag je in die vaderlijke herdermantel. Lichtbruine mantel die de vader zelf aan had, die ik heb gezien in de hemel. Die hebt hij ook voor jou. Je draagt al een groene, een paars en dan komt die lichtbruine erbij. En die is helemaal vol met diamantjes. En je blinkt en God gaat je eens geven. Er komt een nieuwe authority calling. Kijk, hij heeft je hoofd net zo hard gemaakt als een vijand, hè, de mensen dan. Maar je hart is zacht gebleven. En God eert jou om jouw offers. Jouw offers zijn ongekend. Je hebt zoveel gegeven aan God. En je tranen zijn gezien. Je tranen zijn gehoord. En God zendt een bevel uit de hemel over jouw leven. Onaantastbaar, zegt God. Onaantastbaar. Fearless en onaantastbaar. Niemand kan men schieten op jou. Want de Heilige Geest blokkeert het. En als ze schieten, schieten ze op hun eigen voeten of hoofd of tenen of broers of zussen. Want er zijn leiders geweest die hebben jou willen verguizen, kapot willen maken. Er zijn mensen geweest die waren zo jaloers op jouw hart. Want dat is wat je, daar worden ze jaloers op. En daarbij heb je ook nog een extreme profeetbediening en gave en wijsheid. En het is niet gelukt. En je bent doorgegaan, je hebt volhard en nu ga je oogsten. En nu ga je met... Ja, ik zeg gewoon wat ik krijg van de Heilige Geest. Soms ook met de grote de aarde lopen. En het is al een keer gebeurd, dat weet ik van jou. Maar het gaat meer gebeuren. Grote Amerikaanse profeten. Grote Afrikaanse profeten. Ze zullen naar Nederland komen. Die vijf van Nederland gaan uitbreken. Maar je kijkt ook niet tegen ze op. En ik ook niet. Want we weten wie we zijn. En we houden van ze. En we zullen elkaar eren. Er gaat een familie opstaan. Waar jij een van de vaders van Nederland bent. Ook in Europa. Ook wereldwijd. Ik zie een counseling, een apostolische raad, een profetische raad, waar je aan boord gaat komen op het juiste moment, in de juiste tijd. Want God kiest uit, God kiest uit. En er gaan dingen gebeuren, divine connections. God zegt, je hebt helemaal in die rivier gedoken met Jezus, je hebt je overgegeven. En nou neemt de rivier des levens, want die stroomt uit als een belly naar de troon van de Vader trouwens. Soms, of soms naar anderen. Maar je komt uit bij de Vader, bij die kristalheldere zee, waar je verdrinkt in zijn liefde. En deze maand zullen er nog tranen zijn, want God ga je aanraken met een diepte die ongekend is. Het is, je bent, en ik zeg het gewoon even met alle eer en respect naar Jezus. Ik weet, je bent een nederige man, maar de gave en bediening, de wijsheid en het vaderhart samen, dat is geniaal door God gemaakt. Want je zal woorden spreken die incredible zijn. Je zal wonderen en tekenen gaan aan. Kondigen die absurd zijn. Praat je over regenval en donder en bliksem en ook de dingen die gaan gebeuren in bediening, goud of zelfs diamanten. Gebeurt in Mexico, Argentinië in de opwekkingen, in Amerika. Maar Nederland krijgt een revival die met het hart te maken. En wat heb jij een hart van goud? Wat heb je een hart van God? En dit hart heb God uitgekozen, niemand anders. En dit hart gaat God laten opstaan. En dit hart zal niemand kunnen ombrengen. Niemand. Want de Vader heeft dit bedacht. Wat uit de hemel is geboren, kan niemand ombrengen. En op dit moment strek allemaal je handen uit. En de engelen, ik zie ook engelen de handen uitstrekken. Zowel in de hemel als op aarde. En we zegen je hart met bescherming. Met wijsheid. En je weet hoe je hart moet bewaken. Je weet het. De juiste mensen. De juiste plaats. De juiste vrienden. Ik zie ook een geloofs... harnas, zo, dat staat in de Bijbel, hè, wat Paulus zegt. De voeten, het zwaard, het woord. Maar ik zie een goud geloofharnas. En in dat gouden geloofharnas, de borst bij je hart, zit een leeuwenkop.
En die is gewoon naar buiten toe gescopeerd door God. Ik heb een adelaar, dat heb ik een keer, maar jij bent een leeuw. En er is een tijd voor vernieuwing. En je gaat vernieuwing brengen in mijn huis. Vernieuwing. Je hebt jarenlang geploeterd, door de slijk heen ben gegaan. Gehuild om mensen, waarvoor begrijp je het, waarvoor pak je het niet. Dit is van God, dit is echt van God. En alle gezeur, meer gezifterij, alle toestanden die zijn geweest, die blaast God weg door de Heilige Geest. En die was God weg in zijn kristallen zee. En ik zie je daar allemaal schatten vinden op de bodem van die zee. Helderheid, zegt God. Je bent mijn heldere profeet. Ik ben geroepen om profeten op te richten. Profetessen op te richten. Alle leugens zijn geweest. Ik verbreek het. Alle aanklachten. Ik verbreek het. Want het zijn leugens geweest die waren uit de hel. En het was niet van God. En de Vader zegt, ik heb je gezien. En ik weet alles. Maar je zal mijn profeten en profetessen oprichten als nooit tevoren. Want als David ben je. En je zal dansen uit alle macht. Ook jouw lichaam, ik spreek gezondheid uit over jouw hele lichaam. Jouw geest, ziel en lichaam is van God. Jouw geest, ziel en lichaam is apart gezet voor de grondlegging van de wereld. En binnen het vaderhart zelf gecreëerd, gemaakt. De geest is Heer is op jou. En het zal niet meer kunnen stoppen. Het is het jaar van welbehagen dat je de gevangenen gaat vrijzetten. De zieken gaat genezen, de treurende gaat troosten. Ook financiën komt eraan. En ik zie ook de hele tijd al twee keer een soort kleed in de geest, ik zie het dadelijk beter. Maar God laat het zien, het is een beetje purpelachtig. Met ook veel stippen erin, kleurrijke stippen. Ik weet niet, God gaat laten zeggen als laatste. Maar het is de tijd dat je volwassen bent geworden, zegt God. Mijn zoon, wat hou ik van jou, wat hou ik van jou. Wat een man naar mijn hart, zegt God. En net als Jozua, Michael, de aartsengel, die bekleedde Jozua met een nieuw gewaad, zo Michael en Jezus jou een nieuw gewaad aantrekken. Je hebt heel veel gewaden, heel veel mantels. Maar elke aanklacht gaat daar, die er nog af en toe is bij mensen, zal verbroken daardoor worden. Want God stelt aan. Je bent letterlijk een van de hoge priesters van de hemel. Terwijl God ook tegen mij gezegd. Ik kon soms niet te diep profiteren, maar nu wel. Omdat jij dat begrijpt. Je bent een van de standhoofden, weet je, net als mij, in de hemel. Je hebt dimensies van glory upon your life. Zoals Michael en Gabriel een eigen divisie engelen hebben. Zo heb jij ook je eigen dimensies in het heelal, in de hemel en op aarde. En ook je eigen engelen. En je eigen, je bent een staff general, weet je. En wauw. God die heeft je iets gegeven wat heel groot is. Alleen zegt God niet meer, het is gewoon goed. Ga maar, zegt God. Want ik bescherm je, ik bedek jou. Ik ben om jou heen en je zal niet vallen. En als we af en toe misschien een enkele keer nog zouden struiken, dan richten we elkaar op. Ik richt je op, Hans. Jij richt mij op. En zo is mijn familie waar ik mee samenwerk. Maar je bent een uitzonderlijke man van God. En alle eer aan Jezus. Alle eer aan Jezus. Maar God weet wie je bent. Alleen God weet wie je bent. Je hebt een hele grote gouden troon bij de Vader. Er is een plaats in de hemel waar de Vader en alleen jij komt. Ook met Jezus heb je dat. Ook met de Heilige Geest. De Heilige Geest zegt, ik ben een van de mannen waar ik zo over gehaald heb. De Heilige Geest zegt, ik ben een van de mannen waar ik zo over gehaald heb. Dan zegt de Heilige Geest net in mijn hart. Ik ben een van de mannen waar ik zo om gehaald heb, zegt de Heilige Geest. Omdat ik zo van je hart houd. En ik heb je gezien, je zwoegen, je ploeteren. Je frustratie. Hoe lijden ze je wel wat verguizen. Je reputatie, weet je. En ik ben er ook geweest natuurlijk. Hoe cares, weet je, nu zijn we er doorheen. Op dat moment vergaat de wereld. Maar de Heilige Geest, zeg maar letterlijk, hij zegt het zelf. De Heilige Geest. Soms mag ik dat wel eens doorgeven. Want normaal had hij alles uit de Vader en uit Jezus. Maar de Heilige Geest zal ook een persoon, vergis niet. En jij bent een vriend van de Heilige Geest. En dit is het hoogste wat je hebt. Je kan niks hoger hebben dan de Heilige Geest. Vriendschap met hem. Hij is de vader en moeder. Hij is de trooster. Hij is veel met moederhart eigenlijk, Heilige Geest, veel met moederhart. En die Heilige Geest is zo trots op jou. Hij zegt mij zo, I love you so much. En je gaat iets doen, wat een vernieuwing gaan brengen in Nederland. Het zal groter worden dan je denkt, en dan gaat er revival komen. Want je draagt revival. Het huis zal groot worden, het huis zal groot worden en groot worden. Je zal het huis van David herstellen, net als mij.
vele verwonde profeten, profetessen die nergens gewenst waren, zullen komen naar je huis. En we zullen ze gaan opleiden van God. En naties zullen bedwelmd worden door de glorie van God. Door de profeten en profetessen en apostelen die we mogen opleiden. Door de herders, evangelisten. En door de leraren. En God zegt, je gaat leren. Je gaat teachen als nooit tevoren. Je teachings zijn zo profound. En ik heb je nooit horen spreken, maar er is licht en waarheid en liefde in je teachings. En God zegt, ik ga je alles vergoeden. Alle jaren van verdriet, zevenvoudig. Die Jobtijd is voorbij. Het is voorbij. En nu zal ik je verhogen, mijn zoon. En de Vader, die is zo speciaal over jouw leven. Ik zie dat hij je meeneemt naar een plaats in de hemel, waar alleen jij en papa bent. En de Vader huilt en jij huilt. Jullie huilen elkaars armen. Dat is de intimiteit die je hebt met papa. Dat is de intimiteit die je hebt met papa. Maar papa houdt zo van je. En niemand heb je offers gezien. Niemand zag je tranen. Niemand zag je pijn en de aanslagen die er waren op je leven. Maar de Vader heeft alles gezien. Niemand zag je verlies met geld. Niemand zag je dat de oplichters om je heen liepen. Kwaadsprekers. Matenaaiers. Maar jij bent geroepen om mijn echte familie op te richten. Want mijn bruid is aan het wakker worden. 30% over heel de wereld. Misschien 10% haast in Nederland. Een wijze maat gaan wakker worden. En daar ben je voor geroepen en dat zorgen ding voor mijn aangezicht. Je gaat visioenen krijgen, dromen als nooit tevoren. Ik weet niet of je ooit de Vader hebt gezien, maar je gaat hem zien. Je gaat Jezus meerdere malen zien. Heel vaak ga je hem zien. Heilige Geest ga je ook zien. Heilige Geest, zo lief. Er is niemand zo kostbaar voor jou en mij als Heilige Geest. Ik heb God jou gegeven. Nieuwe nood. Hoewel wij alle twee zo vol met liefde zijn en van lach houden, maar we spelen nooit geen spelletjes. Want jij houdt niet van spelletjes, ik ook niet. We houden van lach in de geest, we houden van de Heilige Geest, maar geen spelletjes. Dan ben je vaak ook op dat punt aangevallen. Mensen begrijpen niet wat ze doen. Want je bent een man naar Gods hart. En je hart is besneden, zoals het in Gods woord zegt. En nu gaat er groot uit komen. Je gaat divine connecties krijgen in Nederland, apostelen, profeten. En je gaat soms zien, oké, dat is misschien voor een enkele keer een dienst. Dat is meer voor een paar maanden. En dat zijn mensen waar ik mee blijf werken. Want je gaat gezien worden in Nederland. Een stad die op een berg is, wordt gezien. Een lamp zetten we niet onder de korenmaat, onder het bed. Nee, die zetten we een standaard. En je gaat de standaard in Nederland brengen. De standaard van mijn hart. Vaderhart, liefde en echtheid. Dat is wat je gaat doen. Dat is wat je gaat doen. En, wow. Hé, hey, en je bent, wow, de tiende denk ik over profiteren. In 2 jaar tijd, ik had al nooit geprofiteerd. Ik denk drie jaar geleden profiteerde ik de eerste keer over een opwekkingsprofeet die over de hele wereld gaat. Laatst over die profetes die zegt, je bent mijn zoon. God had mogen gezegd. Echt niet normaal. Maar ook over haar profiteerde ik. Maar God heeft een grip voor jou klaargezet om jou te bewaren. Te beschermen. Alles wat voor jou is, zal deze grip beschermen. Er zijn meer grips in de hemel dan we denken. We weten de 4 grips. Oh, maar David zegt, dat ik in de Bijbel. Hij kwam op 1 grip. Dus het was niet die 4 grips. Er zijn meerdere grips. Ik weet Jonah, heb ook veel grips gezien. Andere. Ik heb een grip gezien, 2 keer. Het is bizar. Maar die grip bewaakt en beschermt jou. En God heeft wel behagen in jou. Je hart is volbevonden. En God zegt, ga door. En ik zal rijkdom geven. Ik zal mensen geven. Ik zal dienstknechten toevoegen. Ik zal leiders toevoegen. Die betrouwbaar zijn. Die jou eren en verhogen. Die veilig zijn en veilig blijven. En er zal ook een profetische raad komen. Ook in Nederland waar je aan tafel gaat. Met echte, waarachtige profeten. Het kaf en het koren wordt gescheiden. Echt. Sommigen denken dat ze een profetes zijn en een profeet. En het is gewoon Izebal. En daar eindig ik mee, En God is niet elke neus, maar dan praat je over narcisme en sectarisme. En dat zijn heftige mensen die ver van God zijn. En ze liegen alles bij elkaar. Alles, ze vergallen je reputatie. En de hoer van Babylon wil profetenbloed drinken, maar niet van ons. Niet van ons, Hans, maar we zijn brood in arms. Ik sta naast je. En de engelen staan naast je. En de leiders gaan naast je staan. De Heilige Geest heb je uitgekozen. En als laatste, die Izebal, wat God tegen mij zei, laatst heb ik iemand gewaarschuwd.
En ze zijn zo gemeen. En toen zei God, wat staat in Openbaringen over Jezebel? Die denkt dat zij een profetes is. Ja. Maar ze is geen profetes, het is een platonische leugenaar. Ze boreert met leugens en alles en nog wat. En ze maakt mannen en vrouwen kapot met de reputaties. En weet je het ook eens? Daarbij wil ik mij eindigen. Dat er ook mensen zijn. Wij zijn ook wakker geworden door de geest van God. Met blinde vlekken. En die kan je niet in die hoek plaatsen. Want dan praat je echt over narcisme. En echt, ze lijken op Satan. Hè? Ja. Dat is 5%. Maar 80% is gewoon op weg. En toen ik pas tot bekering kwam. Ja. Mensen gooiden mij weg met badwater. Maar God nooit en andere mensen ook niet. En dan moet je begrijpen dat. Wij gaan die garde oprichten, Hans. We gaan ze niet uit het badwater weggooien. En we gaan ze onderwijzen vanuit de vaderhart en liefde. En ze gaan groot en volwassen worden. Corrigeerbaar worden met elkaar. En dat is het. En die volwassenheid ga je brengen, Hans. In Nederland, in het buitenland. Er gaan een paar uitnodigingen komen. Ik weet niet wanneer, maar het gaat niet heel lang duren. En God gaat die ook machtig gebruiken in Nederland. Meer dan je ooit zou kunnen beseffen. Ja. Er gaat verschillende klokken luiden. Maar dan niet, weet je, maar meer in diensten dat je klok gaat luiden van mensen wordt wakker. Het gaat om het vaderhart, het gaat om respect, het gaat om liefde. Je kan profiteren als een, weet ik veel wat, maar als je geen liefde hebt, moet je naar huis gaan. En we maken allemaal wel eens een fout. Ga elkaar vergeven en genade geven. Yeah. En dan gaat die bruid bloeien. Want je bent bedoeld om de bruid te laten bloeien. En velen zijn tot bloeien gekomen. En velen hebben je nooit bedankt, en velen wel. En sommigen die zijn tegen je, maar hun zullen beschaamd raken en niet jij. De Job-tijd is voorbij, de David-tijd en de Jozef-tijd. De Abraham-tijd is voorbij. Elijah-tijd is voorbij, want Elisa-tijd is nu gekomen. Nieuw vuur, tweede mantel, tweede dimensie. En God is met je alle dagen, tot aan de vereinde der wereld. En miljoenen mensen, meer dan miljoenen mensen, meer dan 8 miljoen staan voor de troon. Jouw taak te bedanken voor wat jij hebt gedaan voor God en voor hun. Je bent een onmisbare schakel. Ben je al en zal je zijn in vele levens die, waar God je voor gebruikt. En alle eer aan Jezus, voor jou, maar ook voor mij en voor iedereen hier. In Jezus' naam. Amen. Oh, yes. Ik ga nog voor jou bidden. Oh, ja. Ik ga ook nog komen. Als het mag.